is het meer nieuws van vrijdag 10 januari met de volgende onderwerpen. Is er nog toekomst voor Zwanenburgs activiteitencentrum? Feestelijke inluiding, jaar van de sport. En is het inzamelen van kerstbomen goed voor het milieu? In Zwanenburg zal over 2 jaar een dorpshuis verrijzen met verschillende activiteiten voor bewoners. Alleen is het de vraag welke vrijwilligers dit op zich zullen nemen. Stichting De Hoek, die nu activiteiten in Zwanenburg organiseert, zal per 30 juni wegens financiële problemen de deuren moeten sluiten. Al is er onlangs door de gemeente Haarlemmermeer wel subsidie aan de stichting verleend. Er is wel subsidie verleend. Het is net als iemand die dood dreigt te gaan van de honger. Dan kan je wel zeggen, ja, ik geef hem iedere dag een halve boterham, maar dan gaat hij nog steeds dood. De gemeente heeft een advies aangedragen om Stichting De Hoek te redden. Maar dit advies is volgens het bestuur onmogelijk op te volgen. En wij worden ook naar buiten toe afgeschilderd als een onwillig bestuur, omdat wij dat advies niet willen opvolgen. Maar het is een onmogelijk advies. En we waren daartoe ook gedwongen om een accountants- en adviesbureau in Hoofddorp te vragen, kijk daar nou eens naar. En ja, die komen tot dezelfde conclusie als wij als bestuur. En dat is wat de gemeente vraagt, is onmogelijk. Wanneer wij zouden doen wat de gemeente vraagt, gaan we alleen maar eerder failliet. Ook zegt de gemeente geen goede begroting met bijbehorende uitgaven te hebben ontvangen van Stichting De Hoek. Nou, die begroting die kunt u van mij krijgen als u die hebben wilt. Die hebben we wel degelijk ingediend. Die is heel duidelijk. Daar hebben we ook door het accountantskantoor naar laten kijken. Die zegt, nou, dat is een hele fatsoenlijke en nette begroting. De vrijwilligers zelf weten niet of er voor hen over 2 jaar een toekomst is weggelegd in het nieuwe dorpshuis. Ik hoop het, maar ik denk dat de constructie zoals het hier in De Hoek was, daar niet meer zal plaatsvinden. En ja, hoe vrijwillig is het vrijwilligerswerk daar dan nog? Ik denk niet meer dat het daar zo gaat zoals het hier gaat. Ja, ik heb mijn twijfels als De Hoek dicht gaat. Ik geloof dat het nooit meer zo gezellig wordt. Iedereen gaat heel leuk met elkaar ook om. En zeker wij als vrijwilligers. Ja. En dat is natuurlijk de vraag of dat zo zal blijven in het nieuwe dorpshuis. Wij hopen het. Maar het liefst hebben wij dat De Hoek gewoon blijft bestaan. De kennis die nu aanwezig is om dit te doen en het enthousiasme om dat te doen is voorgoed verloren naar ons idee. Kinderopvang Tinteltuin, die in hetzelfde gebouw is gehuisvest, blijft wel gewoon bestaan. Wethouder Else Kalai opende afgelopen zaterdag in het Winterland Café van Hoofddorp 2014 als het jaar van de sport voor Haarlemmermeer. Nou, er gebeuren sowieso 2 hele mooie evenementen in onze gemeente. Namelijk de opening van het sportcomplex Koning Willem-Alexander en de opening van het honkbalcomplex van de Pioniers. Door die 2 evenementen hadden wij zoiets van, ja, we kunnen daar niet wat meer mee doen. En zodoende is het brainstormen op een gegeven moment het jaar van de sport ontstaan. Wat niet alleen betekent dat we het over sport hebben, maar we hebben het wat breder getrokken. Het jaar van de sport werd met een ijshockeywedstrijd afgetrapt en de uitreiking van de 3e editie van het tijdschrift Sport & Life. Want het jaar van de sport staat niet alleen maar in het teken van sporten, maar ook van het bewustmaken van het belang van bewegen. Bijvoorbeeld een 55-plus beurs, wat in eerste instantie misschien niks met sport te maken heeft. Maar je kan bijvoorbeeld oudere mensen die daar komen wel bewust maken over wat meer bewegen over het gezond eten en drinken. Dus al brainstormend zijn wij op een gegeven moment tot het jaar van de sport gekomen. De Haarlemmermeerders die aanwezig waren tijdens de opening bleken voorbeeldige sportievelingen te zijn. Nou, ik zit zelf 58 jaar in de wedstrijdsport. Op tennis en op skiën. Een groot aantal recreatieclubs. Ik ken hockey. En dat is de enige sport? Ja, ik kitesurf ook nog. En de wethouder zelf? Die kan natuurlijk niet achterblijven als het op sport en beweging aankomt. Ik doe mee met de Mudmars. Dat is een van de vele sportieve evenementen die in onze gemeente ook in het kader van het jaar van sport gaan plaatsvinden. Daarvoor ben ik hard in training. Er hangen verschillende papieren babyschoentjes in de bibliotheek van Zwanenburg en Bad Hoeverdorp. Deze expositie sluit aan op de nationale voorleesdagen die eind januari van start gaan voor de allerkleinste lezers. De schoentjes zijn gemaakt van geboortekaartjes. Eerst deden ze voor de familie en kennissen. Op een gegeven moment wordt het uitgebreid vrienden, vrienden van vrienden. En we hebben er ondertussen al honderden gemaakt. En het is gewoon een groot succes. In plaats van kleertjes geven, geven ze nu zo'n cadeautje in een schoentje, een geboortekaart in een schoentje verpakt. En het resultaat is altijd elke keer weer anders. En mensen zijn er heel erg enthousiast over. Maar het moet wel een hobby blijven, want anders gaan er heel veel uurtjes in zitten. De expositie is nog tot half februari te zien in de bibliotheek van Zwanenburg en Bad Hoeverdorp. Haarlemmermeerders hebben vorig jaar uit 3 exemplaren hun favoriete beeld van koning Willem-Alexander gekozen.
Het borstbeeld van de Zwanenburgse kunstenares Gerdine Heneman Klaasens heeft gewonnen en mag voortaan in de raadzaal prijken. Donderdag 2 januari onthulde burgemeester Weterings het beeld officieel. Er vliegen in de wereld steeds minder fokkervliegtuigen rond en daar heeft het Hoofddorpse bedrijf Fokker Services last van. Voor het bedrijf dat fokkervliegtuigen onderhoudt en repareert zit een reorganisatie aan te komen. Gedwongen ontslagen en eventuele verkoop of splitsing is niet uit te sluiten. Een 61-jarige man uit Zwanenburg is maandagochtend overleden na een aanrijding met een bus op de busbaan bij de Kruisweg ter hoogte van Klaus Event Center in Hoofddorp. Volgens passagiers van de bus liep de man in het donker over de busbaan. Ondanks de inzet van diverse hulpdiensten is het slachtoffer ter plaatse overleden. Vanwege het jaar van de sport is het sinds 9 januari mogelijk om een heus jaar van de sportbrood te kopen bij bakkerij Gorthuis. Wethouder Adam El-Zakalai had de eer om het eerste brood te mogen bakken en te verkopen in de winkel. Ik laat me graag het komende jaar verrassen door iedereen die fantastische ideeën heeft die raken met het jaar van de sport. Dus uiteraard sporten, maar ook bewegen en juist gezond eten en drinken, wat een hele belangrijke plek heeft. Vandaar ook hè, bakkerij eten, gezond eten, dat heel erg goed aanvult of invulling geeft aan het jaar van de sport. Er zit sowieso meer granen in, dus het is een volkoren brood met meer granen. Maar daarbuiten zitten dus juist voor de sportieve mensen zitten dus ook extra vezels in, en vitamine B1 en B12 en mineralen zitten erin. Waardoor je dus je lichaam dat wat gelijkmatiger op zal nemen. De wethouder hoopt op meer van dit soort initiatieven. De kerstballen worden weer opgeruimd en de kerstboom wordt de deur uitgedaan. Dat betekent voor de kinderen in Haarlemmermeer weer kerstbomen inzamelen. Ook in Nieuw-Vennep hadden de kinderen het er woensdag 8 januari maar druk mee. Na de kerst beginnen ze al met verzamelen. Voor de kerst zullen ze al bij de buren aanbellen van als de kerst voorbij is mag ik de boom hebben. Nou, je ziet het resultaat, volle bak, 2.500-300 bomen. Ik ga zo meteen horen wat het is. En er wordt nog steeds ingeleverd volgens mij. Het inleveren van de bomen is een zware klus. Maar de kinderen hadden zo allemaal hun eigen tactiek. Nou, we zijn gewoon rondgegaan en overal gaan zoeken en bij mensen aanbellen. Of we kerstbomen mochten die daar lagen. Ja, dat had ik met een haak gedaan, maar dat is een autohaak. Die had ik aan die kerstboom van die puntje gedaan. Nou, mijn vriendje die had een skelter en ik was bij hem aan het spelen, dus toen gebruikten we de skelter. Ja. Wij hebben in totaal 19 kerstbomen opgehaald. Wij hebben er 20 opgehaald. De kerstbomen worden allemaal opgehaald door meer landen. Dus geen grootschalige kerstbomenverbranding. En dat is ook nog eens goed voor het milieu. Nou ja, ik begrijp absoluut hè, dat mensen het heel mooi vinden om een kerstboom te verbranden. Maar je moet je ook voorstellen, hè, we kunnen hier met die kerstboom een nuttere toepassing doen. En dat is door compost van te maken. Dat is indirect ja, veel beter voor het milieu. En er wordt een nieuw product van gemaakt. Natuurlijk doen de kinderen het niet voor niets. Voor elke boom kregen ze een loodje en daar waren leuke prijzen mee te winnen. De hoofdprijs is eigenlijk een stereo, maar je kan ook een bal winnen. Wij zitten allemaal in dezelfde klas, behalve zij zitten er niet bij. En dus dan willen wij gewoon een bal winnen voor de hele groep 7, want wij voetballen elke dag. Uiteindelijk zijn er ongeveer 260 bomen opgehaald, iets minder dan vorig jaar. En dit was het Meer Nieuws van deze week. Voor de laatste nieuwsupdates luister naar onze collega's van Meer Radio of kijk op meertelevisie.nl. Al onze programma's kunt u zien op ons YouTube-kanaal. youtube.com/meertelevisie. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.